vangnet voor in drege tien. Daar draait het joen oer om tafel jaren. Want eerst voen Ger Jaasma mensen maar schulden, maar wat onnozel, misschien wat stom. En nou er afscheid neemt van de kredietbank, weet hij wel beter. En mijn moslim Magan Tahir en doemni Margriete Veen praat ik oer hoe wij als minskip vierde matten naar de ontslagen in Brussel. Goeie, dit is bient op de dag dat op de business contactdagen in het WTC Expo in Loud de zaken gewoon trok in. En voor u is de verslagjouwer Afke boven. Afke, goeien, dat die zelf opsluiten nevens mij hè, in een bepaalde ronde en dan mag er binnen no time uitkomen. Ik vind het wel spannend. Nou ja, ik ook. Want de vraag is, kom ik er ooit weer uit natuurlijk? Ik steer inderdaad op de bedrijven contactdagen. Dit is hier in een totaal oorjoske. Er zijn 2 hallen dit hier. Het is een orennamme. En mensen vinden dat eigenlijk heel leuk. De ondernemers hier zijn daar heel blij mee. Een van die ondernemers, of eigenlijk 2 man binnen, die binnen van Friesland boeit. En ik ren alvast die kant even op. Want die man had dus een escape room betocht voor teambuilding. Het nieuwe teambuilding. Er goes dus net meer mee een hutje op de hei. Maar die list die opsluiten. En ik ben eigenlijk wel heel benieuwd hoe dat gaat. Nou, ik ben uit. Ze zullen de grif zelf ook instappen. Ja, we zullen het nou eerst even ergens door voor hebben. Want een dag na de ontslagen in Brussel zeggen we wat we al zo vaak zeggen na een treurontslag. Mensen gaan in de straat op, ziek je elkaar op. Nou, broederskip en teruggaan maar het leven dat we leiden. Tegenover wat ons bedreigt, zullen we samen met vastberadenheid, met kalmte en waardigheid blijven reageren. Et nous devons faire face à cette épreuve en étant unis, en étant solidaires, en étant rassemblés. Laten we het vertrouwen in onszelf behouden. Dit vertrouwen is onze kracht. En hoe die kracht praat ik met Margriete Veen. Zij is voorzitter van de RIE van Tjerken in Friesland. En Magan Tahir, moslim, vrijwilliger bij Toomba, maar praat nou joen op eigen titel. Ik begin even met jou, mevrouw Veen. Want de Friese Tjerken die hebben oproepen tot een minskippelijk gebed op Goed Vrede. Wat wil je daarmee bereiken? Nou, het is een oproep van de Raad van Kerken in Nederland nadat de Marokkaanse moslimgemeenschap ertoe heeft uitgenodigd om dat gezamenlijk te doen. Dus het is niet zozeer van de Raad van Kerken Friesland als wel van de Raad van Kerken Nederland. Het is een minskippelijk verhaal. Die heeft dat inderdaad positief ontvangen om te zeggen van laten we wat we samen kunnen doen, samen doen. Ja. En nu is het zo dat het aanstaande vrijdag ook in de christelijke kerk een Goede Vrijdag is en het lijden van Christus wordt herdacht. En wordt er altijd al gebeden in de kerken, zeg maar. En zal er ook vrijdag zeker aandacht zijn aan al het lijden in de wereld. En wie dat ook maar overkomt. Ja, want Peerske is het feest van het jocht, hè, maar hoe tjuster is het nou? Ja. Nou ja, het is zorgelijk wat we zien. En zeker na gisteren de aanslagen raak je natuurlijk soms machteloos en verward. Mm-hmm. Maar goed, ik heb ook altijd dat hele sterke gevoel in mij van haat overwin je niet met haat, maar met liefde. En duisternis overwin je niet met duisternis, maar met het licht. En we zien nu weer dat overal kaarsen worden aangestoken. Doe ik me denken aan de aanslagen in Parijs. Hè, dat ook die vader tegen dat jongetje zei, tegen zijn kindje zei. Ja, wij hebben bloemen en kaarsen en geen geweld. Ja, geen geweld, nee. Ja. Maar dan, dan komt je uit Somalië, daar bist ben, hè? Bist er... Nou, best gewond trekken, toch een bomonslag, ek terreur, en daarom zit ik in een rolstoel. Bist in Nederland kwam en eigenlijk heeft dan een heel soort verbinding ek met de moslimierskip in het Frieske. Versteest dat trouwens goed Fries? Nee, ik wou net zeggen, gewoon net een nou, maar jij hebt veel contact met de moslimgemeenschap hier in het Friese. Als jij dit nu weer zo hoort, hè, want jullie zijn flink ook bezig op scholen om voorlichting te geven. Dan moet je dan niet in de school, of word je dan af en toe niet vreselijk teleurgesteld hierin? Ja, natuurlijk. Alles wat de wereld er nu op dit moment gebeurt, dan raak je en word je ook gefrustreerd. Ja. Het is, kijk, ik kom uit Somalië, dit gebeurt ook vaker daar. Natuurlijk vinden wij ook niet leuk. Maar wat kun je doen dan? Ja. Maar jij zegt eigenlijk, het gebeurt eigenlijk dagelijks plekken buiten Europa. Ja, juist.
Kijk, ik heb gisteren een heel kennis van mij verteld. Ik was heel erg aan de ene kant de boos van. Ik zei, ik ga niet meer stil te staan. En niet meer? Stil, nee meer. En hij keek mij en hij zei, waarom? Ik zei, kijk, juist vind ik dan. Kijk, vorige week was in Ankara gebeurd ook. Istanbul, hetzelfde verhaal. Net zoals Parijs en net zoals Brussel. Maar het wereld lijkt het echt, als je bij andere mensen komt over, dan is het gewoon. Maar zodra dat komt in Europa of Amerika, dan is het eenheid, iedereen moet stilstaan. Juist voor mij, in mijn gevoel persoonlijk, iedereen moet gelijk zijn. Als je Europa gebeurt, of Ankara of Somalië, zijn dezelfde mensen wat doodgaat. Er is hetzelfde terrorisme waar deze dingen doen. Ja. Daar gaat het om. Het lijkt dat mensen niet gelijk zijn. En daardoor heel veel moslimse jongeren kwaad zijn ze. Ja. Want merk jij dat als jij nu met jongeren spreekt, bijvoorbeeld ook in Leeuwarden? Ja, ze voelen echt niet thuis. Dat soort dingen qua media. Je voelt het op straat. Nu het is ook letterlijk en figuurlijk voel je wel dat je mensen echt Nederlanders en buitenlanders verwassen, weet je. En dat is de tweedeling waar we dus aan tafel ook over hebben. Voelt u dat ook zo, die tweedeling? Ik kan me wel voorstellen wat u zegt. Hè? Dat misschien niet iedereen bij alle beelden even thuis voelt en dat er soms wat selectieve aandacht is. Mm-hmm. En nou ja, over de nood van alle mensen gaat het. Hè? Of de aanslagen nou zijn in Ankara of in Somalië, of de meisjes die worden ontvoerd in Nigeria. Hè? Of inderdaad alle kinderen die nu in de modder van Macedonië staan of aan de grens bij Griekenland. Maar daar zit dus een stuk woede achter. Hè? En die woede, kennelijk voedt dat ook de mensen die dit doen. Het blijkt altijd weer hoe belangrijk het is om naar elkaar te luisteren, naar elkaars verhalen. En wat raakt jou, wat raakt mij, wat beweegt jou, wat beweegt mij. En dat er in ieder geval gesprekken zijn, of in Leeuwarden of in Friesland, dat je zegt van nou, laat die jongeren, mensen, ouderen, samenkomen met elkaar. En ga in gesprek wat dit allemaal met je doet. Ja. Want je kunt wel naar andere mensen kijken die het moeten oplossen. We kunnen wel naar de politieke wereldleiders kijken die het moeten oplossen. Maar wat doen we zelf? En hoe staat ons hart open voor de ander? En hoe staat ons hart open voor de liefde en de vrede? En hoe deel je daar vervolgens van uit? Dat is niet om op je stoel te blijven zitten, maar het is ook om op te staan. En dat doet me ook even denken aan de Walk of Peace afgelopen september in Den Haag, waar ik ook mede organisator van was. En dat we ook juist zeiden, we beginnen in de Schilderswijk. Dit is de Walk of Peace vanuit een pelgrimage van vrede en gerechtigheid. Maar we beginnen wel in de Schilderswijk, in de moskee en van daaruit naar het Joods monument in Den Haag. En daar weer verder naar de kerken en het Vredespaleis en uiteindelijk te eindigen in het gemeentemuseum. Maar goed, dit is even Den Haag. Ja, maar het laat zien dat zou dus misschien in Bulgaat, Matte? Zou dat in Bulgaat ook kunnen, zoiets? Ja? Samenkomen? Ja, dat zou leuk zijn, ja. Okay. Nou, Walk of Peace in Walk of Peace. Nou ja, je moet er naar de uitsturing even met elkaar praten om dat plan te smeden. Bedankt in ieder geval voor je verhaal. Graag gedaan. Ja, we zullen weer eventjes naar de zakenbeurs daar in het WTC Expo bij Afke Boven. Afke, nou, ik ben heel erg benieuwd of Sto ben. Daar heeft nog een kwartiertje of Sto dan die escape room uitkomst. Zet hem op. Een kwartier? Ja, ik heb heel veel vertrouwen in die. Ik ben helemaal in shock, ben ik. Een kwartier, zei ze, maar ik weet net dat dat slaagt. Dit is hem dus, die escape room. We kennen even naar binnen. Hier staan al wat ondernemers en ook een van de betinkers die staat hier. Dat is Justin van Vliet. Die is van Friesland Boeit. Wat is dit eigenlijk? Dit is een mobiele escape room. En teams kunnen hierin worden opgesloten en kunnen vervolgens door met elkaar samen te werken en heel goed met elkaar te communiceren, ontsnappen uit deze ruimte. En daarbij moeten ze eigenlijk heel veel competenties inzetten die je in het werkveld ook moet inzetten. Ja, communiceren, waar gaat de sleutel en draai die door even hierpen of net? Ja, als het zo makkelijk zou zijn, dan is het spel heel snel afgelopen. Wat er gebeurt is dat teams heel veel informatie gaan vinden, heel veel verschillende soorten informatie. En die moeten ze juist met elkaar zien te verbinden, door ook dat met elkaar op te lossen, om weer een stapje verder te komen in het spel. En uiteindelijk heb je dan ergens een keer een sleutel waarmee je de deur open draait en weer buiten bent. Alleen daar moet je wel even iets voor doen.
Ja, in principe, dit is een hele smoeke romte. We zeggen hier alle keer schilderijen. We zeggen, nou ja, eigenlijk is het gewoon een wenkamer, hè Justin? Klopt, ja. Vinden we ook wel heel erg leuk om hier op de business contactdagen te staan. Waarbij je eigenlijk alle stands ziet en heel strak en heel nieuw. En in deze ruimte kom je eigenlijk in een hele oude werkkamer van Escher terecht. En willen we juist een heel authentieke en donkere sfeer neerzetten. Om juist een beetje die andere beleving te bieden. Maar er zitten hier in deze ruimte dus clues die helpen om naar buiten te komen. Ja. Op dit moment als je de ruimte filmt zul je er geen één zien. Althans, je ziet misschien een aantal kleine dingen. Maar op het moment dat de deur op slot gaat, dan is het gewoon zaak dat je heel erg veel gaat onderzoeken en tafels op de kop en noem alles maar op. Om tot clues en informatie te komen om te kunnen ontsnappen met elkaar. Ja. Roelof, deze man onderschat dus. Hij zei dat we geen clues vinden, ken ik leoneerd van. Maar dat even terzijde. Je had dit integreerd, want dit gebeurt al in het uitgaansleven. Meesten gaan net meer naar de bar, maar meesten gaan naar de escape room. Hoe broek je hem dit nou goed in het bedrijfsleven? Wat wij doen ten opzichte van andere escape rooms is dat wat hier binnen gebeurt, dat wordt gefilmd en wordt geobserveerd en geanalyseerd. En daarvoor wordt in samenwerking met lectoraten van hogescholen wordt een model ontwikkeld. Waarbij we die observaties meetbaar kunnen maken. Waardoor het niet meer een observatie is van jou of van mij of van wie dan ook. Maar dat het echt een systeem is dat meet hoe iemand op individueel, op teamniveau fungeert op het gebied van bepaalde competenties. Nou staat direct hier van Brandsma Koffie. Kun je intinken dat je dit broek is zo'n voor teambuilding? Nou, ik liep hier zo langs en ik denk, wat is het? Dus wat dat betreft had het wel mijn interesse gewekt. Maar ik denk dat het weer wat anders is dan het geëikte, hè? Met een heel team door een moeras heen of door waar ook maar doorheen. Ik denk dat het leuk is als je hier met z'n allen in zit. Ik denk dat je ook wel heel geïnspireerd bent om er heel snel uit te komen. Want als je hier met een man of 15 in zit, dan voel je je op een gegeven moment misschien ook wat geblokkeerd. Dus dan wil je wel snel uit en ga je dan misschien nog extra je best doen, waardoor het team nog meer geneigd is om harder samen te werken. Wat dat betreft is een leuk initiatief en wat hij ook aangaf, de ideeën kunnen overal, hoe noem je dat? De clues kunnen overal zitten. En ik denk dat het gewoon hartstikke leuk is. En alles wat nieuw is altijd leuk. Ja, dus Roelof, ik denk dat er niks zoals op zit. Die deur gaat dadelijk dicht, die kaai gaat in het slot, de deur gaat op slot. En ik weet net dat je me nog wel weer omzoggen. Ja, dit is een cliffhanger, daar hebben wij wel even zin in om op te wachten. Zeggen we aan zijn werk. Ja, de hele week volgen wij al de strijd van Milou Boscher. Zij roen in december een dwarsleesje op bij het NK trampolinespringen. Nou, toch artsen in Greens waar ze naar de revalidatie stuurt in Utrecht. En daar mag ze maar leren om een rolstoel te bedienen met haar kin. Komt-ie. 1, 2. Ja, je glijdt er overheen, hè? Dus misschien Ja, 1, 2. Vlak na het ongeluk ziet er helemaal geen beweging in haar lichaam en koer ze alleen nog haar hollen bewegen. En dat zou Sableeuwen nevens de artsen. Maar dat hien ze mis. Het gevoel in mijn armen en benen, dat is sowieso veranderd. Ik voel wel steeds meer en in beweging in mijn armen. Dat kan ik nu gewoon weer. Nog niet alles, dus mijn pols en mijn vingers niet, maar... Haar einddoel is het lopen. Ze heeft altijd gezegd, ik ga weer lopen. Ik dacht, ja, die artsen kunnen alles wel zeggen, maar... dat maakt me niet uit. De ontwikkeling van Milou staat net stil. Het ben hele lietse bietjes, maar ze gaat vooruit. En als ze niet eens tintelingen in haar handen valt, hoopt ze dat dat een teken is van vooruitgang. Ik hoorde van de verpleging dat er wel wat veranderd is. Dat je ook wel wat andere dingen voelde. Of dat je misschien wel wat pijn ervaarde in je armen, in je handen. Klopt dat? Ja, hier in mijn hand. Kan het ook zijn dat er meer terugkomt in de vingers? Of is dat het verandert? Nou, het gevoel of hetgene wat jij nu aangeeft, dat is in ieder geval aan het veranderen. Ja. In de zin van, een week geleden had je dit gevoel niet erin, deze pijn er niet in. Nee. Of dat een teken is van herstel, dat is nog een andere vraag. Ik omschrijf het veel meer op als zijnde, dit is het grensverschil tussen het goede, het gezonde zenuwweefsel en de zenuwen, of myelum eigenlijk, het ruggenmerg, wat het niet zo goed meer doet, of wat het niet doet.
Het is niet per definitie iets dat dit zegt van hé, hier heb je met herstel te maken. Nee. Helaas kan ik dat niet zeggen. Nee, je weet het ook niet. Het is even kijken wat de tijd doet. Ja. Het zijn zo hard en er zijn heus wel mensen die gewoon later, wat ik heb gehoord, gewoon weer alles kunnen. Dus. De gesprekken met artsen, die hebben wij ook liever niet. Want daar krijg je gewoon, word je even weer met je neus op de feiten gedrukt. Wij willen gewoon hoop houden. We willen allemaal een stip op de horizon en daar willen we naartoe. Ja, we willen dat vast kunnen pakken. Want als je dat niet hebt, ja, hoe ziet dan je toekomst eruit? En is het daarbij belangrijk of dat echt een reële hoop? Nee, dat maakt niet zo heel veel uit. Soms hoeft dat niet, het hoeft niet altijd reëel te zijn. Ja, en morgen zeggen we de laatste afdeling van dit dappere famke. Het kan elke niet barren. Je baan kwijt eruit zien en het huis net meer betalen kinderen daartro. En ook in de schulden eruit zien. En dan naar de schuldhulpverlening matten. Voor deze mensen had Ger Jaasma hem 14 jaar lang inzetten bij de kredietbank Nederland. En morgen, of over een paar dagen, neem je Oski in, dan is het gebeurd. Ja. Het er een beetje een raar mankelijk gevoel bij, nou, dat het ophoudt? Ja, de afgelopen dagen wel. Ik heb een andere uitdaging, dus daar heb ik enorm veel zin in om daar te gaan beginnen. Ja, je komt bij de makelaars, hè? Kom je te lonen als branchevoorzitter? Ja, ik ben voorzitter van de NVM. Dus daar leef je ook naartoe. Maar nu de laatste dagen begint het toch wat te kriebelen. Zo straks ook, dan loop je het pand uit en dan denk je, oké, dat doe ik vandaag nog en dat doe ik morgenmiddag ook nog. Om naar de afscheidsreceptie toe te gaan. En daarna is het ook gewoon, dan kom je er misschien wel nooit weer. Dus dat voelt wel heel gek. Ja, en je lid ook wat achter, want 14 jaar lang heet de West. En er is een heel soort verloren. Werd jij er misschien wel zo wie dat de mensen Bigelix, ik chargeer wat, te volle kochten op Weekamp en daar toch in de schulden rekken. Hij een heel oorbeeld zien, hè? De Arhoende Jern. Wat is dat beeld? Wat is het meest opmerkelijke wat er dan uitziet voor jou? Nou, wat je ziet is tot aan de crisis, tot 2008, dat we vooral klanten hadden met weinig inkomen en die mee wilden doen met de consumptiemaatschappij en meer uitgaven dan dat ze hadden. Mm-hmm. Maar sinds de crisis zie je toch een heel ander type klant binnenkomen. Mensen die de baan kwijtraken, 3 jaar in de WW zitten, vervolgens terugvallen naar bijstand en dan niet meer in staat zijn om de hypotheeklasten of de hoge huur te betalen. Ja, en dan gaat het heel snel. Kijk alleen maar als je je baan verliest en je gaat van loon naar 70% van je laatst verdiende loon. Als je 30% van je inkomen moet inleveren, dat is een behoorlijke hap. Ja, zeker bij die mensen met die tophypotheken, waar alles koer. Ja, dat klopt ook nog eens een keer. Dus er zijn natuurlijk voor de crisis kon je 120% van je salaris kon je lenen, wel 6, 7 keer je jaarinkomen. Sommige banken gingen zelfs naar 8 keer het jaarinkomen. Ja, dat was veel te gek. Dat kan nu gelukkig ook niet meer. Maar die groep zit nog wel aan die hypotheken vast. Ja. En op het moment dat je je baan houdt, is er niks aan de hand. Maar op het moment dat je dan je baan kwijtraakt of er is een andere live event, zoals bijvoorbeeld een scheiding, dan heb je snel een groot probleem. Ja, en dat heeft een soort mooi maken, want je wien vrij lieds, toen waren die weer heel grut, toen moesten we weer inkrimpen, het al je fusies te uitzien. Nou, dat is een beetje ingewikkeld, dat we net verloren hebben, maar als je dan naar de persoonlijke maat zeggen, daarvan zei ze, ik heb wel een voorbeeld van 2 mensen die ik geholpen heb, of die wij geholpen hebben. En dan kunnen we even zien, dat ben Herman en Renate Sporenbonk uit Ljouwert. En die maken echt alle ellende mooi die je bij mij moet kennen. Ja. Renate en haar man Herman Sporendonk zitten jarenlang diep in de schulden doordat ze 2 huizen bezitten. Ik kan het huis in Leeuwarden, dat kun je nog net aan boven water houden, zeg maar. Dat je daar de hypotheek kan betalen. Maar deze hypotheek kan ik niet meer betalen. Het bedrijf waar Herman werkt is failliet en hij raakt zijn baan kwijt. Onder druk van de bank wordt de woning voor ruim onder de hypotheekprijs verkocht. Maandelijks moet het echtpaar €300 van hun schuld aflossen. Maar zover komt het niet. In augustus dit jaar komt Herman onverwachts te overlijden. Hij zei van ik ben niet lekker, ik heb last van hyperventilatie en hij is neergevallen in de badkamer. Hij was gelijk weg. Tot overmaat van ramp wordt bij Renate kanker geconstateerd. Wat rest is de torenhoge schuld die de bank nog steeds terug wil zien. Een regeling moet je treffen met de bank voor een nieuwe betalingsregeling. Kom je er niet uit, dan moet je schuldsanering aanvragen.
Dus ze schuiven het gewoon af. Daar komt het op neer. Ja. Ja. Ja, hoeveel ellende kun je ook komen? Omroep Max, maken dit. En dit wie voor jou eigenlijk wel een verhaal waarvan je zegt, nou, je doet het eigenlijk voor, hè? Om deze mensen te helpen. Ja, en gelukkig is er uiteindelijk ook een oplossing gekomen voor mevrouw. Wij hebben nog eens goed gebeld, ook naar aanleiding van die uitzending met de ING. En uiteindelijk is daar wel een deal uitgekomen, waarbij een flink deel van het bedrag is kwijtgescholden. Maar ja, hier, ja, hoeveel ellende kan je overkomen als je hier even in 1 minuut de samenvatting ziet. Want Omroep Max heeft er veel meer aandacht aan besteed. Ja, daar doe je het dus voor. Wat budget dat van jou dan, dat je zo'n vrouw verder helpen kunnen als persoon? Ja, kijk, uiteindelijk heb ik haar niet zelf geholpen. Een van de medewerkers heeft dat gedaan. Maar in de volle breedte hebben wij als kredietbank, krijgen wij 4000 aanvragen van mensen met schulden per jaar. Daar kunnen wij gelukkig een groot deel van helpen. Dat zijn kleine schulden, grote schulden. Ja, en daar doe je het voor, omdat ik geloof er zelf in dat iedereen het in zijn leven een keer goed fout mag doen. Dat hij dan ook de hulp krijgt om dat weer op te lossen. Daarna moet hij het ook niet weer doen, dus hij moet er wat mij betreft ook van leren. Ja. En daar doe je het dan voor, dat iemand uiteindelijk licht aan het eind van de tunnel heeft. Na enkele zware jaren er gewoon weer bovenuit kruipt en verder kan met zijn leven. Ja, want die stap die je nou uitziet naar de NVM, dus zult dit soort verhaal net zo gauw komen. Dan is het denk ik een hele oorfunctie. Zie je dat missen dan? Nou, maar voor een deel wel. Nou ja, je hebt natuurlijk een soort mensen horen die dit huis uitgaan. Daar zit misschien maar wij zijn de laatste jaren erg veel gaan samenwerken met makelaars. Want er zijn genoeg makelaars die op een gegeven moment wel gezien hebben van een klant heeft problematiek, hij moet van zijn woning af, dan moet eigenlijk nog zo'n hoog mogelijke prijs voorkomen. En wat doe je dan vervolgens met de restschuld? Ja. En gelukkig zijn daar verschillende makelaars in Nederland ook wel op ingesprongen. En nou ja, de economie herstelt zich, mensen vinden weer meer banen. Dus ik hoop ook dat dit soort gevallen steeds weer minder gaan worden. Maar ze zullen er de komende jaren nog zijn. En ook de makelaar kan daar echt een rol in spelen. Nou, dan is een goeie nog jou. Ik zou jou nog een heel soort succes daar wensgevallen met je naar je baan. Dank u wel. Ja, zet hem op. Ja, dit wie bient nog net, want we zullen nog even zien naar Afke. Nou ja, het kind haast net oors dan dat ze redelijk 4 kamers is, want het is een toekenval. Maar Afke, ben je er nog? Is slagen? Ja, ik vind het heel spannend, maar ik ha een truc die ik weet het is... Maar die tiet, die zit me achterna. Ja, ze maar ik ga het oprijden. Ik ben eruit. Hey, goed in. Super. Nou, want we kunnen wel broek op de redactie. Mooi. Jim Allier, bedankt voor je verhaal. Dit wie bient. Dank voor het zin. En ik wens je nog een hele mooie jongvierder. Scott, ik moet je wat vertellen. Ik moet je eerst even wat vertellen, want morgen in Bient Lietse Hille. Hoe zien 10-jarig jubileumfeest? Daar kun je wel heen. Wat wie er? Nee, blijf maar. Nevens mij woe ze die verrassen.